lopers die al wat langer lopen. Maar als ze 2 weken, 3 weken niet zijn geweest of zo, is iemand een prijs maken, wat is de reden dat ik niet ben geweest? Wat heeft gespeeld? Was het een blessure of wat dan ook? Mensen enthousiast willen maken, het motiveren van de mensen. Als ik een keer tegen zit, dat ik toch even een duw in de rug kan geven. En de communicatie, duidelijke communicatie naar de mensen toe. Oké, dat was goed. Dankjewel. Volgens mij is dit dat eerst. Ja. Je merkt het, hè, er komen steeds meer overlappingen. Ergens is natuurlijk ook logisch, want wat vinden wij belangrijk? Belangrijke leidinggevende vaardigheden. Daar gaan we. Nummer 1, leidinggever. Het moet duidelijk zijn dat als je de trainer bent, dat jij bepaalt programma. En we hebben wat slechte voorbeelden zelf genoemd, dus vandaar dat je ook bij ons op nummer 1 staat. De organisatie moet een beetje kloppen, er moet voortgang in zitten in de training, daar hebben we aanpassing achter gezet. Zeker als je op een nieuwe groep komt, ik heb dus nu een aantal trainingen gedaan met een andere groep. En die ken je niet, en dan moet je tijdens de training een aanpassen. Oh, sorry. Ja, aanpassen aan. Ja, precies. Ja. Motiveren, enthousiasme is al aan bod geweest. Dat lijkt mij vanzelfsprekend. Maar volgens mij heeft iedereen dat hier dat zo de laatste weken gaat wel goed. Sociaal vaardigheden is al aan bod geweest. Ja, sommigen zeker wel moeilijk. Het is vanzelfsprekend dat je iemand opvangt die voor het eerst in de groep is. Nou, bij onze vereniging zie je daar heel weinig van terug. En bij jouw vereniging is het ook zo. Dat is echt een gebrek. Er zijn mensen die haken na 2 of 3 keer alweer af. En dan kun je je afvragen of je het goed hebt gedaan. Maar dat is wel een minpunt bij heel veel verenigingen. Je ziet mensen komen en na 2, 3 keer weer weggaan. En als je dan later toevallig die mensen bij een wedstrijd spreekt. Ja, ik voelde me niet opgenomen in de groep. Nou, dat vind ik echt heel kwalijk. Dus op het moment dat ik zelf bij het trainersoverleg mag zitten bij Laag, als ik ooit mijn diploma haal, dan wil ik dat als belangrijkste meenemen naar zo'n vergadering en aandachtspunt. En het laatste punt wil ik daar ook aan toevoegen, dat is de visie oplopen. Dus sowieso merken we gewoon bij Laag wordt nog eens geschoven, dan traint die bij die groep en dan traint die bij die groep. En dan ben je, vind ik, een klein beetje ook verplicht als trainer om de visie van de vereniging toe te lichten. Dat je verschillende niveaus hebt en dat je ook iemand eens een keer zegt van nou, die niveau, je gaat vooruit, misschien is het leuk, ik ga even met een andere trainer overweg en dan zeg je ja, ga met z'n een andere groep trainen. Je wilt vaak wedstrijden lopen of je wilt juist niet geen wedstrijden lopen. That's it. Belangrijk, laatste punt. Kader. Ik denk het wel, maar dan moet je het wel verder concretiseren, denk ik. Ik denk dat ook bij een sporttechnisch leider. Is dat een bekwaamheid die als Nee, het is meer kader zit. Precies, het is meer als onderdeel van. Dat komt je bent de volgende. Precies, je bent wel onderdeel van volgende de workshop, hè? Ik vind dat in de verenigingen te weinig zeg maar, klantgericht wordt training wordt gegeven. Er wordt gewoon maar wordt film afgedraaid en er wordt niet gekeken naar zijn er genoeg zijn er nieuwe lopers, is de aanwas van verenigingen worstelen heel veel, maar jij moet altijd. Hoor je telefoon. Laat het maar zo blijven. Dankjewel, Huub. Ik vind dat inderdaad. Mag ik nog één ding zeggen? Op zich valt ik er natuurlijk wel in als je het hebt over luisteren naar de groep, openstaan voor de lopers. En daar ben je als trainer zelf wel verantwoordelijk voor. Dat de lopers bij jou in jouw groep trainen, als jij ziet dat er eentje heel goed is of niet bij kan houden, dat jij dan zelf naar zo iemand toe gaat. En, dus heel goed in de gaten houdt van passen mijn lopers, passen die nog bij mij in de groep. Dat is communicatief. Ja, dus communiceren. Ja, Dus. Dat je dat op een niveau hoger gaat tillen in de vereniging, ja, dat is dan weer stap 2. En belangrijk, denk ik ook als trainer, niet zomaar een les af gaan draaien. Technisch na inderdaad, over ja, wat gebeurt er, wat is het vervolgtraject, hoe loopt het binnen de vereniging. En daar mag je best een mening, daar denk ik, daar moet je zelf een mening over gaan vormen. En die mag je uiteindelijk mag je best gaan ventileren en daarover spreken met collega-trainers, bestuur en vereniging. Donderdag gaan we met een nieuwe jongen in de groep en ik heb met hem afgesproken dat hij zegt een beetje tegenop. En ik doe om de andere week vanwege mijn voorbouw, want in de winkel doe ik de baantraining. En ik heb
heb afgesproken met hem dat hij zou komen als ik het ook zou zijn. Dat we sowieso het inlopen en alles met elkaar zo doen. Ja. Dat is heel gelukkig. Oké, fijn, dankjewel. Nou ja, eigenlijk zijn heel veel punten natuurlijk nog aan de orde geweest en ik mag het ontsluiten. Nou ja, als trainer moet je de boel begeleiden, of de groep begeleiden en aansturen. Nou ja, dat omvat eigenlijk alles al, hè, als je het goed bekijkt. Je moet dus ook de groep motiveren, dat is eigenlijk heel erg belangrijk, vooral dat ze ook plezier houden. Nou ja, de opbouw van de trainingen, die moet je als trainer ook goed kunnen onderbouwen en goed kunnen geven natuurlijk, dat je ook weet wat je doet. Feedback geven en evalueren met je atleten, goed naar elkaar luisteren, ook momenten pakken dat je even evalueert hoe het gaat en ja, wat je als trainer ook misschien zelf kunt verbeteren. En improviseren ben ik achtergekomen dat het ook erg belangrijk is, zeker met al die gladde wegen, gladde baan, ja, daar moet je echt op kunnen schakelen, want je moet je programma opeens toch omgooien en want je hebt op de stoep geen 600 meter gelijk uitgemeten, dus ja, dat vind ik toch wel ja, een bekwaamheid die je ook moet hebben. Dus hier wou ik het bij laten. Dankjewel. Dankjewel. Goed. Improviseren is is een van de dingen wat echt heel belangrijk is. Hè? Ik kan me nog een examen herinneren van de vorige cursus nog trainer loopgroepen. En dat was in Doetinchem. En daar hadden we hadden een baan- en een bosgroep. En een week voordat de examen was, mochten we het bos niet meer in weer. Dus die gekke koeien ziet toch de varkensbest niet meer. Maar een van die twee. Monteklaus. Of Monteklaus. Maar toen mochten we dus niet het bos in. Nou, paniek alom, want er waren iets van 10 mensen die hadden een examen eigenlijk gepland in het bos en die hadden parcoursjes bedacht. Ja, en toen, nou, we hadden daar in Doetinchem een mooie baan en daarnaast waren sportvelden, er was een oud honkbalveld bij en er lag nog een weiland achter. Dus er waren eigenlijk mogelijkheden genoeg. En wat zie je dan? Er zijn mensen die helemaal in de war raken en niet meer weten wat ze moeten doen. Er zijn mensen die denken van ja, dat rondje in het bos was 600 meter, dus die komen met een loopwiel aan en die gaan 600 meter uitzetten. Maar er was bijvoorbeeld, wat ik al zei, het was een oud honkbalveld en dan heb je nog die honken heb je er staan. Er was niemand die dacht van, oh, daar kan ik mooi gebruik van maken, als een estafettetje of iets dergelijks. Niemand die daaraan dacht. Alleen maar paniek, oh, ik heb wat voorbereid en het kan niet. Ja, je toch in feite vanuit je organisatie en je houdt vast aan je organisatie. En je probeert het. Maar hij heeft niet met het feit te maken dat je het samen moet doen. Ja, ook. Ja, Nee, dat heeft te maken met het feit.